Hey, daar ben we weer bij een nieuwe aflevering van BIS TV. Ik ga jij dat de ouders al druk onder bouwen binnen onder decor in de tuin. Werd het dit december al jaar barrenzeel. De band binnen nou druk aan het repeteren in de Tiesker, maar de ouders moeten we natuurlijk echt net vieren. Ik ben Guido en dit is BIS TV. Du bent een van de decorbouwers. Hoe gaat het bij je bouwen? Nou goed, ik ben voor het eerst hier aan het bouwen, maar ja, ik vind het gaat heel vlot al. Ik moest even een beetje op gang komen, even zien wie het wat doet en hoe het ongeveer moet, maar ja, een mooie partij nijhout erbij en we beginnen voor. Hoe komt het er ongeveer uit te zien? Nou ja, het wordt een beetje een soort van eer. Het wordt een beetje roen aan de voorkant en aan de achterkant roen. Dus dan krijg je een beetje een eer en dan komen heel soort hechtenverschillen in. Kun je misschien hierachter al een beetje zien. Het rent naar achteren wat omheen, dus dan kunnen mensen ja, achter elkaar stingen, zodat ze elkaar net afdekken. Dus dat is altijd heel leuk. Wist je dat het stuk net normaal een gouden gurbeboen had voor het beste voorstelling? Jongelang. Op maandag, de eerste dag, nog een beetje rekenen. Op dinsdag, de tweede dag, nog een beetje taal. Op woensdag, de derde dag, is Stevens kennisles komt Master Dokstra. Mooi, een stoer verhaal. BIS TV, jongelang. Wat betekent BIS voor jou? Nou, een hele protte. Ik zit er elke keer weer naar uit. Vooral naar de audities. En dan het uitziekje van de band. Prachtig werk. En dan daarna kom ik als instekster pas naar de peeske. Want dan ben ze los van het boekje. En dan kan ik ze fijn helpen. En dat vind ik prachtig. BIS, dat betekent vooral gezelligheid, leuk, helpen en nou ja, dus ja. Eén keer besmet, altijd besmet, succes. Waarom is het zo belangrijk dat de ouders zich inzetten voor het BIS? Nou, het drijft natuurlijk niet alleen op kinderen, maar ook op medewerkers die belangeloos natuurlijk aan meewerken. Het is natuurlijk een groot fenomeen, het is heel professioneel. En het gebeurt natuurlijk allemaal vanuit de mensen zelf. Dus ja, dat is niet betaald. Dus er moet natuurlijk allemaal wat draagvlak komen van de ouders. En vrijwilligers, want er zijn niet alleen ouders natuurlijk. Hè. Er zijn natuurlijk ook heel veel mensen die dus belangeloos meewerken, maar helemaal geen kinderen hebben die erbij zitten of vroeger erbij hebben gezeten. Dus het is een hele grote groep. Omdat er een heel soort werk die we maken. En ja, de band toch mooi. Dus en om de band ik goed begeleiden te kennen en het goed voor elkaar te krijgen, is het belangrijk dat de ouders er wat voor doen. BIS draait voor het grootste deel uit vrijwilligers. Hoe kom je hem elke keer weer onze volle mensen? Dat is gewoon net te leeuwen. Dat er altijd weer mensen binnen die ze de vries zetten. Ja, ik vind het geweldig, hè. De ouders binnen verhuurd kleermakerwijtjes. En de band gaan no zien litten werd de ouders het al jaar verdoggen. Maar Jacob, de camera mag maar even uit, hè, want oors verklappen wel heel vol. Ho. Wil je op de hoogte blijven van BIS TV? Volg je ons op Twitter of op ons YouTube kanaal. Ons volgende keer.